Jawel hoor, jawel. De wereldreis van meneer Colijs. Ja, en wie is hier binnenkomen wandelen in de studio? Ik vind dat hij wel een geweldig applaus verdient. De enige echte meneer Colijs. Hey. Dag meneer Konijn, goedemorgen. Ja, hij is stilletjes, merk ik. Ja, hij is een beetje stilletjes. Het is een beetje van de side chick verkiezing geleden dat het zo spannend in onze studio was, vind ik. Ja, ik vind... Ja, eigenlijk ja, wel, hè? Het is dat gevoel wel een beetje. Ja. Dag Stefanie, dag Steve. Hey, dag Faya. Goedemorgen. Hey. Goedemorgen. Hey Stefanie, vertel eens, hoe voel je nu? Zenuwachtig. Is dat? Ja, een beetje zenuwachtig. Omdat je afscheid moet nemen van meneer Konijn. Ook, ja. Ja, moet je iets dichter bij de microfoon komen, want anders horen de mensen je niet goed. En ze kunnen binnenkijken ook, want er hangen camera's en we zijn het allemaal aan het streamen. Ja, maar je mag die microfoon vastpakken. Pak die maar eens goed vast. Fijn uit, zusje van Noah is helemaal geobsedeerd door die grote rode microfoon. Ja, maar terecht. Ja, ja, maak er maar eens goed lawaai tegen. Stefanie, vertel eens. Jullie hebben met een heel speciaal verhaal meneer Konijn ingeschreven voor de grote wereldreis. Hoe zijn jullie op het idee gekomen en wat is precies het verhaal voor de mensen die het niet zouden gehoord hebben? Wel, vorig jaar, 15 november, ging ik gewoon op controle. Omdat ik een hele moeilijke tweelingzwangerschap had. En ineens werd mij gemeld dat die twee kleine spruiten, dat die zich daar toch niet zo goed meer voelden. Dus dat ze geboren gingen worden. En dat was op 31 weken. Dus ze zijn geboren. Heel vroeg, en direct naar de couveuse gebracht. Hebben daar direct een hele strijd geleverd met kabeltjes en buisjes en alles erop en eraan. Fena, die had haar geboortegewicht een beetje meer mee dan Noah. Noah woog 820 gram en was zo'n 34 centimeter. En Noah deed het in het begin heel goed, maar Noah kreeg dan ook te maken met allerhande infecties en RSV en moest eigenlijk altijd wel tegen iets vechten. En ja, Noah is op de duur ook gewoon zo moe geworden van vechten. En ja, ze was gewoon moe. En ze is dan overleden de nacht eigenlijk dat ze 2 maanden is geworden. Mm-hmm. En meneer Konijn heeft eigenlijk van in het begin in de couveuse gelegen bij Noah. En we hadden zoiets van... Waarom gaan we eens proberen van meneer Konijn te laten doen wat Noah zelf nooit meer kan? En dat is dan de wereld zien. Want ja, wij kunnen Noah de wereld niet meer laten zien. Maar symbolisch kan meneer Konijn voor Noah wel de wereld zien nu. En dus ja, heb je meneer Konijn ingeschreven. En daar zijn zoveel reacties op gekomen. Dat is echt indrukwekkend. Mensen, het verhaal heeft veel mensen aangegrepen. En nu gaat meneer Konijn dus vertrekken op reis. Hè. Je weet het een week. Heb je daar nu een beetje speciaal psychologisch op voorbereid met Steve? Nee, ja, we zijn gewoon heel blij. We hoeven ook niet zomaar ons fotoalbum van Noah stop te zetten nu, want nu gaat ons fotoalbum gewoon door met meneer Konijn. Koop er maar eentje en... bij, denk ik dan. Koop ja, er, ja, er komen nog veel foto's aan, denk ik. Ja, het is ook leuk voor Fena dat we toch nog iets van haar zus kunnen... Ja... Meneer Konijn zal waarschijnlijk meer zien als Fena zelf. Ja, dat zou wel voorlopig wel kunnen, ja. Maar ze heeft nog een heel leven voor haar natuurlijk. Ja. Oké, goed. Meneer Konijn, dus toon hem eens goed aan de camera. Want er is een ploeg van voor de show staat er ook bij. Dus dat is meneer Konijn. Dat is een knappe kerel. En heel veel goesting om de hele wereld rond te reizen. Dat is een prachtige knuffel. Ja, super. Hij gaat eerst naar Zeil am Zee. En daarom staat Inge erbij. Dag Inge, kom even ook bij de microfoon staan. Dag Inge, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, jij hoorde het verhaal en jij mocht sowieso op skivakantie. En jij dacht... Inderdaad. En ik dacht... Ik zou meneer Konijn heel graag meenemen, hè, om de wereld te laten zien. Ja, en wel in Zeil am Zee om te beginnen. Ben je een beetje verantwoorde knuffelmoeder, denk je? Ik ben een heel verantwoorde knuffelmoeder. Heel belangrijk, hè? Je gaat er zorg van. Oké, okay. Goed, we hebben nog iets voorzien voor meneer Konijn. Dat is hier, wacht, hè. Het is koud in Zeil am Zee, dus we hebben een mus. We gaan hem al goed soigneren. Voilà. Een warme rode muts met witte stippen. Ja, dit is omdat, in sommige streken in de wereld vinden ze dat niet leuk als zo'n... Meneer Konijn met zijn blote poep rondloopt, dus we hebben toch maar... Kijk, dus speciaal op zijn maat een onderbroek laten maken. Voilà, zet een onderbroek voor. Voilà, daar gaat de onderbroek aan.
En dit, en dat is ook belangrijk voor alle andere knuffelouders die in de loop van het jaar nog op reis willen gaan met meneer Konijn. Dit is heel belangrijk, dat is het rugzakje wat speciaal voor meneer Konijn is gemaakt. Maar, en dat is, ja, Kurt, misschien wil jij dat even doen. Er zit van alles in en dat moet daar ook blijven in zitten. Dus misschien moet jij even... Wat er in het rugzakje zit, het is echt speciaal op zijn maat gemaakt, hoor. Hij krijgt een tandenborstel mee. Ja, want die grote tanden. Dat is toch wel heel belangrijk voor zo'n konijntje. Zeep, er zit ook een reispasje in. Dus meneer Konijn kan eigenlijk nooit verloren geraken. En als hij verloren geraakt, dan hopen we dat de eerlijke vinder hem netjes terugbrengt. Er dus, zitten oorstokjes dus in. Trouwens, een officiële reispas. Het is echt een nationale foto erbij. In mini-formaat, maar wel een geldig. Ja, voilà. En ja, dingen die je echt op reis allemaal nodig hebt. We hebben een wortel ook meegegeven, tandpasta, oorstokjes, zo, al dat soort dingen. Hè. Een echte reiskoffer. En wat heel grappig is, het is echt op zijn maat gemaakt. Dus je zal ook zien dat het hem netjes past. Oké, en bij deze krijgt hij zijn rugzak aan. Zijn broek zakt wel af. Goed. Voilà. Ik denk dat het moment is aangebroken dat jullie afscheid nemen van meneer Konijn en hem overhandigen aan Inge, die de eerste is die ermee op reis vertrekt. Ja. Voilà. Moet je hem niet nog eens knuffelen? Ja. Pak hem nog eens goed vast, kom. Met zijn drietjes. Ja. Nee. Volgend jaar zien jullie hem terug. En voilà. Oké. Inge, de verantwoordelijkheid rust op jouw schouders nu, hè? Doe dat goed, hè? Ik ga heel goed voor zijn. Oké, perfect. Voilà, de wereldreis van meneer Konijn.